Partner van TVA Sport Arena is Heckert Autogroep. Hartelijk welkom bij de Sportarena. En het is spannend in de voetbalcompetities, in de Eredivisie en in de Jupiler League. En daarom praten we vandaag bij met alle 4 de Limburgse clubs. En namens Roda is al aangeschoven hier aan tafel Mark-Jan Flederis. Namens MVV Lens Voorjans. Namens Fortuna Sittard de keeper Danny Wintjes. En namens VVV Venlo Mini Brian Linsen natuurlijk. Hè. Ze zijn ook ambassadeur, alle 4, van het Jeugdsportfonds, dat als een rode draad door deze uitzending zal gaan. Ook hier aan de bar nu de voorzitter van het Jeugdsportfonds, burgemeester van de gemeente Sittard-Geleen. Hartelijk welkom, meneer Schraar Cox. Schraar, het Jeugdsportfonds, met echt mogig Noord-Limburgs praten trouwens. Absoluut, door de mis. Ja, geboren in Maasbree? Ja, geboren. En ja, tot mijn 17e jaar gewoond. En toen ben ik gaan studeren en daarna ben ik gaan werken. Hè. Ja, weer het voorbeeld van een Noord-Limburger die in het Zuiden gaat vertellen wie het echt moet. Ja, zo vaker ook dagelijks. Kijk maar goed wat je zegt. heel goed. Maar niet goed. Ja. Je bent voorzitter van het Jeugdsportfonds. Ja. Wat duidt het Jeugdsportfonds? Nou, het Jeugdsportfonds is een aantal jaar geleden opgericht. Oorspronkelijk vanuit de jeugdzorg ook. Omdat toch geconstateerd wordt dat we ontzettend veel jongeren hebben in Limburg die graag willen sporten. Maar vanwege de financiële situatie, toes of in de instelling hoe ze verkeren, niet in staat zien om contributie te betalen of te voorzien in de juiste kledij wat huurt bij de verschillende soorten sport. En voor welke aantallen hebben we het dan in Limburg? De laatste cijfers die buurtbekend zien dat we mogen zeggen dat ongeveer 22.000 kinderen onder de grens zitten hoe ze behoefte hebben aan ondersteuning. En we hebben afgelopen jaar hebben we slechts 1600 kinderen kunnen helpen. Mede ook vanwege maar de financiën. 22.000 in Limburg, dan denken we, ja, dit is nu crisis, maar dan denken we, het gaat hier relatief nog. Het veld nog met me. Ik schrik van die cijfers. Ja, dus ook, daar schrikken we iedere dag van. Ook vanuit mijn burgemeesterschap uiteraard werden we daar dagelijks mee geconfronteerd. Maar dat zijn de officiële cijfers die wij hanteren, die we ook met de provincie doorgenomen hebben. En dat betekent gewoon dat wij op alles moeten zetten om ervoor te dragen dat de jongens en de meisjes in staat zien om datgene te doen wat wij ook gaan doen. En de sporten, of het nou voetballen is of hockey, het maakt niet uit. Ik vind dat het een kwaliteitseis is in onze samenleving dat al die kinderen ook in de gelegenheid gesteld moeten worden om aan sport deel te nemen. En daarbij komt nu nog dat ook de gezondheidstoestand van groot belang is. De obesitas, et cetera, we kennen het allemaal. Ja. Het heeft ook te maken met het feit dat er te weinig beweging is. Dus we moeten niet alleen kijken naar de armoede, maar ook kijken naar de verplichting om ervoor zorg te dragen dat die kinderen ook dagelijks met sport in aanraking komen. Ja, samen spelen, omgaan met gezag, omgaan met arbitrage. Ja. Dat is allemaal wat ze dus in de teamsporten zeker leert. Ja, we hebben allemaal gesport. Ik heb ook gesport nog altijd, ik tennis nog altijd. Maar ik merk dat ik in al die sporten die ik gedaan heb, dat voor mij ook het aardigste was dat ze inderdaad een eerste en tweede helft hebben, maar ook de derde helft. En ook de voorhelft en de training, et cetera. En voor de jeugd is echt niks belangrijker, dat twijfel ik niet aan, dat ze ook leren vanuit de enge gezinssituatie of in de situatie van de instelling. Dat ze gewoon ook samen met andere kinderen kunnen optrekken. Dat er goede trainingfaciliteiten zijn. Daar moeten de gemeente voor zorgen. In onze gemeente proberen we dat te doen. Dat er goede opvang is. Dat de ouders er ook op attenderen. Dat ze niet de kinderen 's ochtends morgens uit de wagen moeten zetten. En dan moeten wat sporten. Maar dat ze door met ook verantwoordelijkheid hebben voor de opvoeding van hun eigen kinderen. Ja, derde helft is mijn sterkste helft geworden inmiddels. Ja. Je zegt 1600 kinderen het Jeugdsportfonds het afgelopen jaar 2011 kunnen helpen. Ja. Dan hebben we nog een lange weg te bewandelen. En wie komt het Jeugdsportfonds aan die middelen? We hebben de middelen. Het is ideaal zo zien dat we ongeveer 1/3 van de middelen krijgen van de provincie. Daar hebben we deze week ook besprekingen over gevoerd. 1/3 weer bijgedragen ook vanuit de gemeente. En ongeveer 1/3 bijdragen vanuit de sponsorschap die we kregen. Vandaar dat we ook blij zijn dat we met deze ambassadeurs. Bert van Marwijk is de nationale ambassadeur. Het is een landelijk sportfonds, jeugdsportfonds. Wij regelen het voor de provincie Limburg. En dat betekent dat deze spelers zich er ook van bewust zijn
dat ze geluk hebben gehad dat ze bij deze sfeer voetbalploegen terecht zijn gekomen. En dat ze door met ook andere lui willen stimuleren. Dat doen ze ook dagelijks. Merken bij Fortuna Sittard ook. Dat het feit als Fortuna groot rijdt, dat de lui enthousiast weer ook weer gaan voetballen. Vereniging enthousiast weer, stadion weer voller loopt dan het geweest is. En dat betekent dat die een geweldige uitstraling en van geweldige betekenis kunnen zien voor ons. En dat al met al proberen we de voldoende middelen bijeen te krijgen. Ja. Ik zei ze best trots op die sfeerambassadeurs. Ja. Je bent natuurlijk ook hartstikke trots op de landelijke ambassadeurs. Ook een beetje Limburger, Bert van Marwijk. Ja. En daar hebben we natuurlijk beelden van. Want Dave vertelt even zelf wat hij van het Jeugdsportfonds vindt. Het lijkt zo vanzelfsprekend. Al deze kinderen zijn aan het sporten. Ze hebben plezier met elkaar. Dat is niet alleen leuk, maar ook belangrijk in de ontwikkeling van kinderen. Zo vanzelfsprekend als deze beelden lijken, is het echter niet. Een grote groep kinderen wil ook graag sporten. Welke sport dan ook. Maar kan dat niet bij een sportvereniging? Omdat hun ouders geen geld hebben voor contributie van een sportvereniging of om een sporttenu aan te schaffen. Het Jeugdsportfonds helpt deze kinderen. Men zet zich in zodat ook deze kinderen kunnen sporten. En dat doe ik ook. Daar ben ik het 100% mee eens. Alle kinderen moeten kunnen sporten. Ja, het lijkt me geweldig als je zo'n ambassadeur landelijk hebt. Ja, dat is fantastisch. Het geeft de betrokkenheid ook weer. Ik kom een dukker tegen op de tribune en het is ook een mens die om de lui komt. De Nederlandse bondscoach is zoals ze elders is in de grote wereld, maar gewoon ook tussen de lui op de tribune zit. Die ook met iedereen praat en het doet no blieken dat inderdaad het hert op een goede plaats zit. Hij heeft nog zijn vaste kaart over de Meers, heb ik me laten vertellen. Dus dat geeft aan wat jij nu net zegt. Ja. Dus, word ik nog benieuwd, er zijn waarschijnlijk nu mensen aan het kijken die denken van hey, we behoren tot die doelgroep of we kunnen ons kinderen niet laten sporten. Wie gaat dat in zijn werk? Nou, we werken met zogenaamde intermediairen. Dat betekent dat daardoor de lui zich door kunnen toewenden. Kan bij onderwijs zien. Kan bijvoorbeeld in de westelijke mijnstreek bij de Stichting Leergeld zien. Kan ook zien dat ze rechtstreeks bij het Jeugdsportfonds in Sittard bij de gemeentes, en bij de gemeentes informeren. Daar sturen we ze door, of die werden doorgestuurd naar ons. Die werden dan door de lui van het Huis van de Sport werden die door geholpen om de juiste informatie te krijgen. En vervolgens maken wij afspraken met de verenigingen en met de leveranciers van de kleding, de sportwinkels. Dat gaat rechtstreeks, het geld gaat nooit naar de ouders, gaat altijd rechtstreeks voor de spulletjes en voor de contributie. Ja, de ervaring leert ons dat het heel belangrijk is dat we de verenigingen door met, ook dat ze niet in de problemen komen, de verenigingen door met te ondersteunen. Ja. Dan proberen we uiteraard verder afspraken te maken. En het scheidt ook dat we de lui een adres geven, door kan je hergaan en door werd je dat door een voucher ligt, zeg maar, hoe je sportkleding voor u kunt zoeken. Dan zeg je net 1/3 provincie, 1/3 gemeentes. En dan blijft nog een gat van 1/3 minimaal. Ja. Wat opgevuld moet worden door vrienden van het Jeugdsportfonds. Ja. Ja, dus het feit dat ik bedankt is met de gelegenheid, Guus. Maar er is een oproep ook. Alle lui, en ik weet dat er heel veel lui zien die ook bij de serviceclub bijvoorbeeld, die jaarlijks bezig zijn gelden te verzamelen voor goede doelen. Er zien er geweldig veel. We doen er allemaal met aan met. We proberen iedereen te helpen. Maar als ze toch een denken zien om nieuwe doelen te ontwikkelen, nieuwe doelen te zoeken, dan moeten ze ook in het Jeugdsportfonds denken. Kennen ze mij benaderen of de lui bij het Huis van Sport in Sittard. En wij zullen met open armen ontvangen. En we zullen ook zeker aangeven wat we met al die gelden doen. Ja, bedrijven, business, clubjes bij elkaar die gelden gewoon genereren voor een goede doel. Ja. Jeugdsportfonds Limburg. Uitstekend. Ik bedank u, burgemeester. Ook veel succes met de clubje. Fortuna inmiddels. Nou, club. Inmiddels moest opletten tegen de tijd dat dit uitgezonden wordt. Het is een grote club geworden. Dus, ja, ik heb begrepen door de goede resultaten van Fortuna Sittard les te werken, heb jij 6 jaar weer de kans om te mogen blijven als burgemeester. Ja, en de Smoelgieters zijn Nederlands kampioen geworden. En we hebben de Lions nog. En Fortuna. Dus ik heb vorig jaar alleen maar eredivisieverenigingen in onze gemeente. Heel veel sterkte ermee. De voorzitter van het Jeugdsportfonds, Sjaak Cox. Ik loop inmiddels gelijk door naar de tafel en ik schakel even om naar het Nederlands. Mark-Jan Vladeris, Rode JC, welkom. Mark-Jan, heb jij ooit moeite gehad om contributiegeld te betalen voor je ouders? Nee, gelukkig niet. Maar ja, goed, er zijn natuurlijk wel kinderen die dat wel hebben en daarbij ouders. En ja, ik denk dat het heel goed is dat Jeugdsportfonds dat ondersteunt. Jij bent gevraagd om ambassadeur te worden. Was het direct een volmondig ja?
Ja, zeker. Want ja, wat ik net ook zeg, ik denk dat het een hele goede zaak is. En ja, dat alle kinderen moeten kunnen sporten, zoals de bondscoach net al zei. Ja. Mooi voorbeeld trouwens. Ja, inderdaad. En ja, alleen maar heel goed als alle kinderen dat kunnen doen. Jij bent volgens mij, als ik goed voorbereid bent, opgegroeid in Koevoorde. Hoe ging dat Klopt. bij jou in de jeugd? Op straat voetballen of ben jij net van na de lichting op straat voetballen? Nee, ook nog wel op straat voetballen heel veel inderdaad. En ook in het park op een grasveldje. En, Ik pak er inmiddels, maak het wat gezelliger. Ik pak er wat water bij. ja, lekker. Straat en in het parkje, zeg je? Ja, daar begon het allemaal mee. En dan ja, al vrij snel naar de club, moet ik zeggen. Hoe oud was je toen je op de club ging? 5. 5 al? Ja. Dat zijn tegenwoordig mini-F's of kabouters of hoe ze ze noemen. Ja, dat was toen nog niet, maar dat was de F'jes, ja. Dat was niet gelijk de F1 volgens mij, maar En altijd stijf links? altijd stijf links geweest. Ja. Ja. Ja, voor de mensen die het niet weten, je speelt inmiddels bij Roda, maar je hebt de jeugd van Emmen ben je volgens mij begonnen, Heerenveen toen. Klopt. En vervolgens Telstar, Groningen, Heracles, Roda. Zeg ik het goed? Dat zeg je helemaal goed. Nee, ja, een clubhopper. Nou ja, goed, ik ben ook al 29, dus ja, ik heb Het valt nog mee, het ik heb bij aantal elke club wel zo'n 3-4 jaar gespeeld. Ja, En want Emmen heb je nooit in het eerste gespeeld, bijvoorbeeld. Nee, Dat is nee. puur in de jeugd. in de jeugd en ja, toen ik 18 werd ging ik naar Heerenveen. Ja, Ja. super. Je komt bij Rode JC. Je bent in het noorden van Nederland vooral geweest, Noordoosten. Wat is het verschil als je dan in Kerkrade komt met Noordoosten van Nederland? Oeh, ja, wat is het verschil? Het dialect in ieder geval is anders. Je praat nog geen Kerkroodplat? Nee, ik verstond er net niet heel veel van, moet ik zeggen, van je gesprek met de burgemeester. Maar ja, dat is anders, taal is anders. En ja, goed, voor de rest moet ik zeggen, het bevalt best wel goed. Maar qua cultuur, Ja, ik moet zeggen, daar merk ik niet zoveel van. waar woon je zelf nu dan? Ik woon dan in Maastricht nu, met mijn vriendin en kind. En ja, dat bevalt Ja. eigenlijk heel goed. Leuke buurt, leuke mensen, dus Gezellige stad. ja, positief allemaal. Hoe oud is je kind als ik vraag maar? Die is bijna 2,5. Die ga je al bijna aanmelden? Voor een Nee. sportclub? Nee, is toch vroeg hè? Nee, hij is nog een beetje vroeg inderdaad. Hij moet Maar- gewoon lekker plezier maken nu met zijn autootjes en het balletje spelen. Maar Ja, nog we ook niet, net bij al met het balletje bezig. ja, tuurlijk. Hij is ook stijf links, dus Ja, dat is ongelooflijk. Er is toch meer geld mee te verdienen met een goede linker. ja, maar het is toch ook wel handig als je een beetje wat met rechts kan. Hè? Een beetje is wel handig, ja. Maar ik heb altijd gehoopt dat ik een beetje wat met links kom. Maar dat is niet. Je komt bij Rode JC. Met welke verwachting? Ja, ik had natuurlijk bij Heracles een heel goed seizoen gedraaid in mijn laatste jaar. En ja, goed, met mooie intenties naar Roda gegaan. En ja, ik had wel verwacht een belangrijke basisspeler te worden. En, ja, en een mooi seizoen te draaien. Alleen, ja, dat is voor mij een beetje anders gelopen. Toen ik hoorde dat Rode JC Mark-Jan Vladeres had gehaald, had ik zoiets van... Verdomme, daar waren ze weer snel bij. Goeie keus. Ja, daar heb je er toch kijk op, hoor. Ja, ja blijkbaar niet. Nee, maar de vraag is eigenlijk, wat is er misgegaan dat jij niet die belangrijke basisspeler bent geworden? Ja, goed, we hadden aan het begin heel veel nieuwe jongens en toen speelde ik en dat was heel wisselvallig en ik zelf ook hoor trouwens. Het was niet zo dat ik daar zelf niet schuldig aan was. Dus, maar ja goed, heel wisselvallig en ja, op een gegeven moment na 2 grote nederlagen toen ja, koos de trainer ervoor om anders te gaan spelen en ja, toen heeft hij mij in principe geslachtofferd. En Nou, wat is anders spelen? Jullie spelen met die befaamde Ruit op middenveld? Ja, en met andere spelers dan. In dit geval posteerde die Ramsey links op het middenveld in plaats Ja. van mij. En dat was toen eigenlijk de enige verandering. En ja, voor mij natuurlijk heel zuur dat ik de enige was die gepasseerd werd in dat geval. En, maar ja, goed, dat zijn keuzes van de trainer. En ja, daar kun je niet heel veel aan doen, denk ik. Nee, maar hoe ga je daarmee om? Ja, het is heel moeilijk. Ja, waar we het net over hadden, ik kwam met goede intenties hierheen. En ja, ik was van plan een heel mooi seizoen te draaien. En ja, dan is het heel erg zuur. Ja, maar heb je dan zoiets van klote trainer of bekijk het maar allemaal? Of ga je dan net nog meer je best doen op de training? Ja. Hoe uitzicht dat bij jou? Want dat uitzicht bij iedereen op een andere manier. Ja, ik ben absoluut begonnen om op de training nog meer mijn best te doen en harder te trainen. Alleen,
Ja, daarna heb ik ook een blessure gekregen, die duurde lang. Een gescheurde enkelband en dat duurde zo'n maand of 2. Nou ja, goed. En nu ben ik sinds de winterstop ben ik fit en heb ik gewoon heel erg weinig gespeeld. Geen 1 keer in de basis op mijn positie. Ja, wel linksback geloof ik. Alleen 2 keer als linksback inderdaad. Ja. Dus ja, dat op een gegeven moment, ja, zoals het nu is, dan wordt het wel heel moeilijk om dat nog elke training op te brengen. Ja, en Rode JC doet het eigenlijk, het is wisselvallig na de winterstop, maar over een heel seizoen genomen doen ze het best aardig. Dan de winnende trainer heeft ook nog altijd gelijk. Zo werkt dat in het voetbal. Hè? Ja. Jullie staan 9e op het moment. Ja. NAC uit vanavond. Of is het zondag? Vraag ik jou. Want we spelen vrijdag. Vrijdag al? Ja. Want dan is NAC uit is al geweest. Gisteren. Weten wij, gisteren gespeeld. Weten wij de uitslag op dit moment. Dus niet NAC uit, PSV krijgen we nog, RKC en Utrecht. Ja. Dat moet toch te doen zijn, die play-offs? Het is absoluut te doen. Alleen, je weet, deze competitie kan iedereen van iedereen winnen. Dus ik zal er niet te veel geld op inzetten als ik jou was. Het is gek. Dus jij als speler van Roda zet natuurlijk wel geld in dat Roda die play-offs haalt. Nou, nee, ja, goed, daar laat ik me niet mee. In dit geval maar niet. Nee, dan word je straks nog weer verdacht van allerlei andere praktijken. Dat is ook niet goed, hè? Ja, dat moeten we niet hebben. Maar Van het Veldhoven neemt afscheid aan het einde van dit seizoen. Kijk jij dan al vooruit naar dat volgende seizoen? Dat je denkt van, nieuwe ronde, nieuwe kansen? Dat is natuurlijk wel zo in het voetbal. Dat, wat je zegt, nieuwe ronde, nieuwe kansen, nieuwe trainer. Dan begint iedereen in principe weer op 0. En voor mij is dat in dit geval goed. En dat is niks ten nadele van deze trainer. Alleen, zoals het nu gelopen is het voor mij goed, denk ik, dat er een frisse wind komt. En, want je hebt wel zoiets van, ik zal volgend jaar bij Roda bewijzen dat ik in die basis... Of heb jij nou zoiets van, nou als de kans zich voordoet, ben ik ook weg? 29 jaar, nog 1 keer een goede transfer pakken? Ja, je weet nooit hoe het loopt in het voetbal, dus heel politiek antwoord. Politiek correct. Maar in principe ben ik wel van plan om wat je net zegt, om bij Roda te laten zien dat ik wel degelijk belangrijk kan zijn voor de club. En dat is nog niet gelukt. En ik zit wel zo in elkaar dat ik dan graag ook dat wil gaan bewijzen. En dat er eens af en toe een vrije trap in vliegt weer in Kerkrade. Ja, dat wordt weer tijd. Ja. Maar vanaf de bank kun je geen vrije trappen nemen. Dus, dat is heel lastig. Ja. Maar dat is een van jouw specialiteiten. Zeker bij Heracles, daar vloog er regelmatig eentje fantastisch in. Ja, dat is zeker een specialiteit. Dus ik moet wel zeggen, we hebben ook weinig jongens die een vrije trap forceren. Die rond de 16 meter. Dus het gebeurt ook niet heel vaak dat we daar een vrije trap krijgen. Maar ik schiet ze er graag in. Ja. Waar ik heel benieuwd naar ben, en ben ik bij al die spelers. De spelers worden steeds meer ingezet bij maatschappelijke projecten. Hoe kijk jij daar tegenaan? Ja, ik denk dat het alleen maar goed is. En ik vind het ook heel positief. Want wij hebben als profvoetballers denk ik allemaal heel veel geluk gehad. En natuurlijk heb je ook talent. Maar je moet daarbij ook geluk hebben, juiste mensen tegenkomen en noem maar op. En dat is gewoon een groot voorrecht. En als je dan door middel van dit soort dingen iets voor andere mensen kunt betekenen die het moeilijker hebben. Ja, dan denk ik dat het alleen maar heel erg mooi is. En dat is super positief. Nou, dat vind ik een hele mooie afsluiting. Dankjewel Mark-Jan. Succes bij Roda. Zeker volgend seizoen dan voor jou. Dankjewel. Dadelijk schuift aan de bar aan Brian Linssen van VVV. Wij gaan er even tussenuit voor de reclame. Partner van TVA Sport Arena is Heckert Autogroep.